Ik voel mij als het gelukkigst als ik lees of schreeuw. Nu ik schreeuw, ben ik amper nog gevaarlijk. Wat is het voor boek? Ja. Nou, Marga heeft in ieder geval het initiatief genomen om ermee te beginnen. Ik heb Agie de vraag gesteld van, zullen wij elkaar een jaar lang brieven schreeuwen? Want we hebben er al oren in die part vanzelf. Ja. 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 Want wij maar is het- Van u beiden Ja. in de partners verstaan. Juist. Die van haar 4 weken voordat mijn man verstoor. Maar ja, haar man is maar heel kwart ziek geweest en mijn man heeft 10 jaar Alzheimer gehad. Dus het is wel een heel verschil. Boven dat is het tussen u wat leeftijd onbelangrijk, ik nog een heel verschil. Ja, Gewoon dat- een generatie. Agie kom je met mee en zo zei ze maar. Ja, Nou, ja, nou ja, dat dat wist ik een beetje. Dus, Het leeftijdsverschil, dat heeft geen problemen opleveren, merk ik. Nee, Nee. nee. waarom zo het? Nee, maar dat je dus verschillen hebben in Ja. beleving van. Ja. Ja, dat is. We hebben alle, het vaartraject bij uw partners, ja, dat is heel verschillend geweest. Ja. Ik heb alle tijd gehad eigenlijk, nou alle tijd. Zeer hier tijd gehad om het idee, om mij het idee te leven en er zo goed mogelijk mee om te gaan. Ja. En zij moest dat in, nou ja, wat het hier Ja, was. 8 maanden. Ik heb Ja, 8 in maanden ja. En dat is een heel verschil. een oude skier gehad. Ja. Ja. Dus nou ja. En het schreeuwen is maar, je hebben afpraten hier. Ja. Ja. Ik weet net of we dat te dadelijk schreeuwen. zijn, maar daar kwam het wel op uit. En toen Juist. vond ik het goed. Ja, toen werd ik Ja. wel clear. Ja. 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 Maar het is heel goed geweest. Ja. Ik had er wel hoe toch, toen zij het vaststelde. Maar nee, ze zei, wist wat, ik begin. En dus juist wel, of ze antwoorden, weet je wel, ja. En toen dacht ik, ja, het is heel goed. Uiteindelijk heeft het mij althans heel goed Ja, bevallen. want dat weet je pas, dat je erachter staat vanzelf. Ja, Hè? ja, En dan is ja. op een gegeven moment, ik zei van, Ja, ja. ik gewoon blij met alle brieven. Want je kan natuurlijk ook erachter komen, als bij de schreeuws, wij hebben een hele verschillende manier van schreeuwen. Ja. Ja. En als schreeuwer, ik dwaande mooi van hoe zou het ontvangen worden? Of gewoon Nee. puur op gevoel? Nee. Nee, wij schreeuwen het Gedachteniswissel, alleen nog ja. van elkaar. Wij hebben net het plan om we zullen zien dat het een keer uitjongen worden kan of zo. Dat Nee. hebben we Nee. absoluut niet. Nee. Het weer echt, waar we zelfs over schreeuwen en we gaan wel dadelijk over praten. We zijn wel in een rouw zelf om zo te zeggen, maar we hebben het net alleen nog over wat West had. We hebben het ik over de dingen, het leven dat voor u stiet. Ja, en het is natuurlijk, ik zei, de eerste brieven die wij elkaar schreeuwen hebben, die binnen toch anders als de brieven zat ze nou in het boekje staan. Omdat in het begin hebben ze toch een therapeutische functie, zoals zij ze kennen. Dus schroest alles op wat die heel heeg zit. En we hebben, doet hij vrijgewaren voor het cadeauboek. En we dachten dat kind deze brieven wel worden. Toen hebben we wel heel grondig Ja. naar de brieven jongen van Ja. wat heeft nog functie ik voor een oor, wat is universeel in die brieven en wat is nou ja, te intiem of Ja. te persoonlijk. Dat zoals van ja, dat voegt voor een oor niks toe. Nee. Dat is gewoon binnen eigen ontboezemingen. Ja. En daar hebben we wel heel goed naar jongen. Het is een heel proces, want er moesten heel soort schrappen. Ja, doof vooral. Ik vooral, want ik ben heel wijdwaardig Hij met maakt brieven. volle langere brieven Ja. dan ik mee. Ik kan nooit weer ophouden van schreeuwen. En Agie is wat kwatter door de Ja, ik bocht. ben kwatter. En, Maar ik heb ik minder tiert. oh ja? Oh, dat wist ik net. Nou, de tiert die voor mij leidt, is helemaal kwatter. Nou, oh, die tijd bedoel je Daarom zo. had ik vlug bij Ja, alles. oké, ja, die tijd is misschien... Ja, nou, maar dat weet wat je vaak ik me net. net, ja. Ja, maar dat weet je ik net, want Nee, wij nee, dachten tuurlijk altijd dat Herman eerst bij wezen zo. Ja, ja. En Hans wie nog jong. Ja, ja. En uiteindelijk is Hans 4 Ja, weken ja, eerder dat hadden we staan als absoluut net Herman. verwacht. Hè? Dus Ja. dat is... Ja. Ja, als je naar het leven zorgt, giet het soms ik krek andersom. Dus Ja. Ja, het is zo. ja. Je mag kiezen voor de pinnen en net via een mail of iets dergelijks. Want je Nee. zo zei ze van nou ja, dat zo vanzelfs. Ik een vlotte Ja. wisseling Nee, bij we ze hebben kennen, echt maar de dezelfde tekst. haarskleur en een echte brief op de bus. Juist. Ja, zo is het gangen. Ja, Ja. dat is wel echt verder. Ja. En Dat is ook mooi, hè? Want dan moest er even op wachten en dan zit er mooi tijd tussen. En Ja. de mailen heb ik weer een heel soort nadelen. Dan, Ja, ja.
Ja, dat is zo. bad je er direct weer in en Ja. nou kun je er Ja. even nog nadenken en precies. de brief nog eens Even lezen. lezen. Ja. Ja. Heel mooi hè? Ja. Dus on te reden. Ja, dat is heel goed. En hier neemt de vaak contact dat je hem al, ik wil ook wel vaak zeggen? Of? Ja, wij hebben dus, als de bedoels al contacteren, ja, dat hebben we Ja. vanzelf. Ja. Hij is mijn meter worden in 2008. En wij hebben wel zo'n hier, wij kwamen al zo'n hier met z'n vieren bij elkaar. Ja. Doet dus man staan binnen. Ja. Ja. Dat we meestal op snijden naar de Ja, missen, dan ja, klommen we ja. de treppen op daar in Balzet en dan hier Agie en Wincy klaarstaan. En dan Ja. dronken we snijden aan Wincy. Ja. Zo ging het. Ja. Marga de Jong is op 16 februari 1954 binnen in Ljouwen en had daar rond haar Sander hier tabel. Daarna verhuisden ze naar Jestro. Al op jonge leeftijd begon Marga Klaus met het schrijven van kwarte verhalen. Lezen en schrijven binnen voor haar lieke wichtig als eten en drinken. Zelf zei ze daarover: als ik het leven even net onken, als het een chaos in mijn hol is, dan pak ik de pinnen. Ik ben heel emotioneel. Door de dingen van mij uit te schrijven had ik grip op een brood. Lezen en schrijven vorm je een twee-eenheid van mij. In 1990 won ze de tweede prijs met een verhaal bij de Stichting Literaire Activiteiten in Heerenveen. Ze zegt het als een aanwijzing dat ze schreeuwen kon. Klaus schreeuwt bewust in het Fries, omdat het de taal is die haar het naast aan het hart ligt. Misschien kist die matten in maaien ombogen. In diezelfde vreugde ik mijzelf zeggen: ik viel mij eens het gelukkigst als ik lees of schreeuw. Dan moest dat vasthouden, zei er. En alles wat hij van lezen en schreeuwen aanhoudt, daar moest hij van aanvragen, kan het maar minder ta. Daarom heb ik nou deze plannen om de grootste bloemenborders en de groentetuin takken me het vervangen door gas. Het giet me onthet, want de tuin is dus beider levenswerk. Maar ik moet er serieus over nadenken. Die gedachte alleen nogal jouwt mij lucht. Achie van der Meer. Achie van der Meer is op 2 september 1927 binnen in Bolzert. Ze is de stad altijd trouw blijven. Ze had daar haar binnen hier in gebracht en op squallen zitten. Had daar werken en is daar trouw. Van der Meer schreef altijd al artikels van Budelix, de Vredesbeweging en Leefbaar Friesland, maar is op lettere leeftijd begonnen met het schrijven van gedichten en proza. De stijl van Achie van der Meer is uniek. Ze is tegelijk poëtisch, kwad en tadekeer. Haar taalgebruik is rijk, ze schept metaforen en beelden die verwijzen naar de Bijbel, naar orenboeken, naar de natuur en naar de klassieken. Wat de inhoud van haar werk aanbelangt, dit van der Meer een vrouw zijn die te lijden had van het streepje naar macht en het egoïsme van de mens. Een van de dingen die ik bijhoorde, wie de kranten. Winnen 2 kranten, de Ljouwerter en Trouw. Soms dwong ik mij er haast aan. Ik woer net verdrinken in zwarg en verdriet. Net alleenig vrouw en mem wezen. Mij alle leefde. Maar mij ek part van de vrouw vielen blauwen. Het wie dan ik gauw uit de rie, doet wie jou straf vregen om mij hem over Europa te praten. Voor een artikel in de LC. Het enige wat ik dan vervelend vind is dat ik een activist neemt word. Dat best gauw, een activist of een drammer. Als lastig best. 2 keer hetzelfde zeist. Dat ik de nuance wel eens miste, wie vanzelfs net best. En net altijd begrip hier voor oordemeningen lieke me.